ZVL. Omroep ZVL. Vandaag werd de toegangsweg van Yara in Sluiskil geblokkeerd door actievoerders van Extinction Rebellion. De actievoerders ketenden hunzelf vast en lagen op de grond. Vandaag demonstreert Extinction Rebellion hier voor de deur bij Yara, maar ook op een aantal andere plekken in Nederland tegen fossiele subsidies. En wij staan dus nu voor de deur van de bedrijven die de meeste fossiele subsidies ontvangen. En hier in Zeeland zijn dat er meerdere, maar we hebben vandaag gekozen voor Yara. Want dat is een hele grote fabrikant van kunstmest. En kunstmest wordt gebruik maakt van heel veel energie en dat wordt gewonnen uit aardgas. En dat aardgas, ja, dat wordt eigenlijk gesubsidieerd. Als de bakker op de hoek Zeeuwse bolussen wil gaan bakken, dan moeten ze daar heel veel energiebelasting voor betalen. En dan is die prijs van dat gas heel hoog. Maar Yara kan dus voor een heel laag prijsje kunstmest produceren met dat aardgas. En dat is eigenlijk een beetje gek. Ook de vrachtwagens die Yara als bestemming hadden, stonden vast voor de blokkade. Een uurtje pas. U heeft niet het idee dat het snel gaat veranderen? Ik heb net de politie aangesproken, die zegt het gaat heel lang duren. Dus daar gaan we dan maar vanuit. Hè. Ja, want het heeft uiteindelijk ook invloed op jullie werkzaamheden natuurlijk. Ja, ik kan vandaag wel inpakken. Ik verdien nou niks. Want dat kunnen ze mij ook niet betalen, dat is overmacht. Hè. Ja. Wat gaat u doen om de tijd te doden? Tomatensoep eten. Die wordt net warm. De actievoerders vermaakten zich ondertussen prima. Na uren wachten vervingen de vrachtwagens zich met politievoertuigen. De leidinggevende van de politie ging vervolgens in gesprek met de actievoerders om zo tot een oplossing te komen. Uiteindelijk besloten de actievoerders om 5 uur de blokkade op te heffen met de voorwaarde dat zij zich niet hoefden te identificeren. Zo eindigde de demonstratie in alle vrede en rust. ZVL. Omroep ZVL.